Maybe it's an air ball. She gets plenty of noises for her. And they still put. Wedstrijd, de Ronde van Vlaanderen 1995. We zijn hier in het sportcomplex De Gaveren, waar Dirk Nachtehale, de trouwassistent van De Leeuw Museum, de spieren aan het masseren is van de meester. Hoe zijn de spieren, Dirk Nachtehale? Nou, momenteel is alles nog wat stroef. We zijn alles los aan het maken zodat onze Johan klaar is voor de wedstrijd. En volgens mij zit dit ongelooflijk zin. Inderdaad, we gaan even over tot De Leeuw zelf. Dag museum, hoe zijn de benen vandaag? Heel goed, heel goed. Het weer is vrij nat en koud, typisch Vlaanderens mooiste weer, omstandigheden. Speelt dat in uw voordeel of niet? Ja, dat is geen probleem voor mij. Ik ben De Leeuw en De Leeuw kan alles. U hoort het, beste luisteraars, De Leeuw is er klaar voor, ik hoop u ook. Allemaal voor de televisie gekluisterd of ter plaatse zelf, iedereen. Go for it, support voor De Leeuw. Bravo Johan Museum en we gaan eens kijken wat hij allemaal doet voor de wedstrijd. En daar hebben we Dirk Nachtehale met zijn broodje. Ja Johan, je weet de wedstrijd, maak ik. Ja. En wat zit allemaal in dat broodje? Ja, dat is geheim. Oké, we zullen zien wat het helpt in de wedstrijd. Tot. Als er iemand is die De Leeuw kan teisteren, dan is het wel de concurrentie Peter van Peteren. Peter van Peteren, hoe zijn de benen vandaag? De benen zijn uitzonderlijk goed. Alles zit goed soepel, perfect voor een goede dagkoers. Met andere woorden, het gaat perfect hebben bij mij. Dat is duidelijk. Hoe schat u uw kansen in als uw fysiek toch wel zeer scherp staat en die fysiek dan naast die van Johan legt? Hoe schat u uw kansen dan in? Ja, wel, dat is duidelijk. Hey, Johan is niet zwaar nu momenteel, want mijn fysiek is rijst uit dat geen naam heeft. Johan rijdt misschien wel vlotjes de laatste tijd, maar als het er echt op aankomt, dan ben ik weg van Johan. Er zijn zeer veel dopinggeruchten rond jou. Hoe reageert u daarop? Ja, dat is natuurlijk niet leuk als mensen denken dat je doping gebruikt, maar het zijn gewoon, zijn jaloers op mijn spieren. Ze zijn puur natuur. Alles, puur jaren training. Het is gewoon, ja, ik werk ervoor en dan krijg je zo'n gerucht. Het is niet aangenaam natuurlijk, maar ja, geen doping op mij. Allemaal echt. Het heeft komende nacht geregend, het parcours ligt er zeer lastig bij daardoor. Wat denkt u dat dat van invloed zal hebben op de einduitslag? Op mij niet, op Johan wel. Johan gaat vallen, dat is duidelijk. Zijn fysiek kan niet aan, zijn fysiek ook. Die regen zoals voor weerstand. Voor mij is het allemaal trainen heb ik gedaan op regen. Alles, maar Johan, misschien een platte band, misschien vallen, wie weet. U hoort het, de concurrentie is zeer zelfzeker over zijn stuk. Maar we zullen het live zien vanaf 1 uur op Sporza. Ik heb met de concurrentie gesproken en die is zeer zelfzeker over zijn stuk. Ik heb het natuurlijk over Peter van Peteren. Wat hebt u daarop te zeggen? Ja, niet veel. We zullen maar zien hoe dat gaat lopen. We zullen het zien. Ja, ik ken niet veel te zeggen daarover. Dat was zeer kort, Johan. We zijn hier in de volle finale van de Ronde van Vlaanderen gekomen, halverwege koers. Twee koplopers, Johan Museum en Peter van Peteren hier op de ronde. Ze gaan hier af, ja. Johan Museum in het wiel van Peter van Peteren. Een hele prachtige wedstrijd. Het peloton is ondertussen al gemeld op 10 seconden. Het wordt ook wel spannend. De supporters zijn ook aanwezig met de Vlaamse Leeuw. Inderdaad, dat mag duidelijk gezegd worden. En nu komen ze schitterend de berg van. Zie die gespierde kuiten en dat afgetrainde lichaam van die twee. Inderdaad, vooral van Peter met zijn gespierde kuiten. Hij staat er ook voor bekend. Elke dag goed gaan trainen.
En dan het museum, ja, wordt ook wel voorbijgestoken door ja, van Pietinga. Hè. Het peloton is gemeld op 30 seconden. Op 30 seconden? Oei, wat was het juist? Van Pietinga krijgt een probleempje met zijn drinkbus. Niet zo goed makkelijk overgaan. Het museum kijkt achterom en ziet dat het nutloos is om alleen door te gaan. Hij wacht op zijn concurrent. Inderdaad, het is nog altijd redelijk spannend. Die twee zijn elkaar heel erg waard. Als het wil, dan kunnen ze dus uitvechten tot een bittere strijd. En wat zie ik aan van Pietinga toch weer voor het museum? Spannende wedstrijd. Ja, hij pakt over. Toch wel een heel goede houding van Pietinga zo te zien. En, je ziet dat het fysiek goed is, hè. Ze zitten inderdaad goed vandaag. We zijn hier nu in de hel aangekomen van Vlaanderen. Moet je die tred zien van Van Pietinga. En museum op de tanden bijtend. Oh, oh. Peter Van Pietinga. Hij legt zijn haar nog even goed. Inderdaad. Oh. Oeh, toch wel spanning. Oeh, en Pietinga bijna op de grond. Ja, maar hij heeft er niet. Blijf aan de spanning is gesneden, toch? Hier raak ik klappen uit hier. Ja, oh! Oeh, het is binnen het water. Ja, ik weet niet of het water is op. Misschien heeft hij toch wel een zeeuw. Een zeeuw is slim, kijk. Oh, een zeeuw uit de mond. Een zeeuw gaat. Ja, ja. Wat doet hij? Wat doet hij? Oh, die vinger. Netjes. Van Peter gaan we inderdaad. Tegenwoordig kan het allemaal. En ja, oei, wat doet hij? Oei, drink de schat er niet in. Oh! Oh! Van Pietinga wordt geraakt, inderdaad. Oh, zal dat bestraft worden door Van Pietinga? De UCI leert bij te komen. En ze vinden het goed. En hoe? Nog wel museum, hoor. Wat is museum? Museum duidelijk probleem. Platteband, denk ik. En ja, wat de vreugd bij Van Pietinga. We kan er niet op. Van Pietinga, ja. Pietinga meet af. Ja, museum. Toch wel pijnlijk, ja. Want toch wel een goede koploper. En het gaat nu toch wel slecht. Zal het museum nu graag op. Oh, wie komt daar uit de bosjes? Het is de reddende engel van museum. Met de band, met de reserveband. Het zelf toch wel. Af en biet. Het is diep nog te haal. Oh, diep nog te haal. We gaan even tuin hoe lang hij erover doet. En ja, startklok. En toch wel, ja, de band is er al af. Oh, zeer professioneel. En de band gaat er nu weer op. En ja, toch wel misschien met een beetje agressie die band direct in de struiken. Ja, en ja, stopt de klok. Zeer professioneel. Ja, het vastmaken. Het peloton is op 10 seconden laat. En jongen, toptijd, 1 minuut 30. Ja, en ook kijk, met een steun museum draagt er weer op. De vraag is nu, haalt hij hem in, ja of niet? Nog een kreet om diep nacht te halen?